Ja, dat is prima zo. Ik heb één lens in, één lens uit. Dus met één lens uit kan ik dan lezen wat hier staat. Ik dacht, ik varieer het een beetje. Ik heb een schermpje, een boekje en een echt gedicht op papier. Daar eindigen we mee. Het punt is, toen ik hier kwam, wist ik niet dat er een thema was. Maar ik heb het denk ik wel redelijk aan kunnen passen. Dit gedicht zag ik opeens, was gedateerd op november. En toen was mijn Australische vriendin was hier in Amsterdam geweest. En toen ze wegging, dachten we dat we elkaar, terwijl we heel erg gek op elkaar waren, zeker 6 maanden niet zouden kunnen zien. En daar is dit gedicht op gebaseerd. Schaduwtijd. Geen lied over liefde, geen troost, kan de diepte meten van dit onvermijdelijke schaduwuur. Een moment van afscheid. Tijdloos, scherp en ongenaakbaar in de laatste omhelzing. Geen verleden, geen berg, geen brug naar een toekomst, geen vliegtuig. Zelfs de maan staat hoger dan onze verbroken tijd. Alleen dat, tijd. Hoop en wanhoop in één adem. Tijd is arm en rijk. Afstand is een parel in donkere modder, waarin golven schemering belichamen. Alle liedjes van liefde, de gekmakende troosteloosheid, veranderen van toon in lichter licht. Als schaduw licht, tijd verandert in stukjes hoop. Nou, het is goed gekomen, want ze is naar Amsterdam, of ze was hier in Amsterdam. En ik ben toch met kerst, omdat een vriend van mij zei, je moet erheen, was het niet te betalen, maar die zei, je gaat er gewoon heen. Dus ik ben in Australië geweest, nog een beetje last van de jetlag. En het gedicht wat hier staat, dat is vers, dat heb ik eigenlijk net gemaakt. En moet je ook voorstellen dat ik een beetje vliegenangst had. Maar als je daar zo gek op iemand bent, dan stap je 20 uur in de vliegtuig heen en 20 uur in de vliegtuig terug. En ik vond het uiteindelijk geweldig. Australië, heel erg mooi land. En ik was bij een ontzettend lieve mooie vrouw. Ik heb er een zinnetje toegevoegd en dat gaat dan wel over wind. We eindigen we wel met wind, dat kan ik u wel vast even kloppen. Gedichten. Gedichten. Verborgen gedichten op kwetsbaar papier. Nooit aangeraakt, nooit getoond aan iemand. Maar zij die mij de wind gaf te vliegen. Verborgen woorden uit verlegen inkt. Dansende, vallende letters proberen nog steeds de pijn te voelen tussen de regels. Poëzie, verborgen gedichten. Ze liggen in het donker als een oude wijn, vergeten in een deel van het huis, in een hoekje van de ziel, van mijn hoofd. En als het gedicht, drinken, drinken we tijd. En elke traan is een letter van elk bestaand woord. De laatste, dat is wellicht ook de spannendste, denk ik. En het leuke is, ik heb één zin veranderd, waardoor het gedicht veel beter is geworden. Het is de laatste zin. En dus we eindigen met wind, dat kan ik alvast verklappen. Kruisbestuiving. In de verlaten boomgaard boog de bloesemtak naar haar halfnaakte lichaam. Loom lag ze daar in het hoge gras. Bloesem dwarrelde naar overal. Springbalsemien barstte open. Licht aaide ze het fluitenkruid. Wit poeder stoof op haar blote voeten. Nu, om haar heen, een kleine orgie van beweging en geluid. Bijen schampen de stampers. Die bellenvleugels raken het trillend blad. De zaaddoos van de klaproos rammelt. Lavendel spat uiteen in haar neus. Mieren krioelen om uitgespuugde kersenpitten. Op warme grond schrapen ze met scherpe sabels pit voor pit schoon. Zij neemt opnieuw een kers in haar mond en spriet en spuugt hem dit keer. Geheel naakt en schaamteloos, net onder haar navel, in haar tuin van Eden.
druipt het kersensap van het vruchtvlees. Haar keel rolt, kreunt en overstemt aan de zwellende wind. Daar was het. Een hoekje van de ziel van Jurgen Bolle.